14 oktober was een hoogdag voor de politiek. We kozen namelijk voor nieuwe gemeenteraden, 44 in Limburg, en voor een nieuwe provincieraad. Nieuwe bestuur dus, met nogal wat nieuwe gezichten, maar ook oude gezichten die afgeserveerd werden. Een bewogen periode voor twee politici ook hier aan tafel. Steven van de Put van N-VA, gezorgd voor de grote doorbraak op 14 oktober, lokale verankering zoals het heet, en Wouter Beke, voorzitter van CD&V. Nog altijd, want eigenlijk, meneer Beke, om met u te beginnen, die historische nederlaag die stond al in de sterren geschreven vooraf. Maar zover is het niet gekomen. De journalisten hebben die historische nederlaag geschreven voor de verkiezingen. Maar de kiezers hebben daar juist antwoord op gegeven. We hebben in vergelijking met 2010, als we kijken naar die provincieraadsverkiezingen, de helft stemmen meer. 100.000 in 2010, 150.000 stemmen nu in 2014. We zijn de belangrijkste partij gebleven in de provincieraad. We leveren 20 burgemeesters in Limburg. We zitten in 30 coalities. Dus dit is een mooi resultaat met dank aan al onze militanten en sympathisanten. Ja, meer dan ooit is de CD&V een lokale beleidspartij. Wel, wij zijn een lokale beleidspartij. We zijn de sterkste beleidspartij op dat lokale niveau, ook in Limburg op dat provinciale niveau, maar ook op dat Vlaamse niveau, waar wij de minister-president leveren. En in die federale regering zijn wij de belangrijkste Vlaamse partij. Ja, de doorbraak kwam er ook voor de N-VA. Maar de grote droom om de CD&V van de kaart te vegen lokaal, die is natuurlijk niet uitgekomen. Wel, ik weet niet of u moet onze droom vertalen als zijnde het van de kaart vegen van de CD&V. Het ging er voor ons om, in eerste instantie, om die grote rust dat we geworden waren, ook deftige voeten te geven, lokaal te verankeren. En dat kunnen we toch wel zeggen dat we erin geslaagd zijn. We hebben in alle gemeenten waar we opgekomen zijn, dat zijn er toch 41, verkozenen. We besturen mee in 11 gemeenten, straks 12 misschien, in Limburg. En we hebben 6 burgemeesters, dus in die zin, onze eerste opdracht was verankerde N-VA ook in Limburg. Is dat ook gelukt? Ja, er is heel veel te doen geweest over de voorakkoorden. Hè? Dus ook in Limburg waren die op grote schaal afgesloten door de Limburgse ministers Van Deurzen, werd dan gezegd, en Ingrid Lieten. Achteraf is het ook wel een beetje duidelijk geworden dat dat zo was. Hè? Bijvoorbeeld als we kijken naar het provinciale akkoord, daar is de N-VA wel uitgehouden als grote overwinnaar. Wel, dat is natuurlijk heel jammer. Hè. Wij hebben onmiddellijk gezegd van kijk, wij willen mee besturen. We zijn uiteindelijk ook een beleidspartij. Wij besturen ook mee op het Vlaamse niveau. En dat was klaarblijkelijk niet mogelijk. De traditionele partijen hebben er gekozen om de koek te verdelen gelijk het ervoor verdeeld was. En hebben ons aan de kant gezet. Hebt u de winnaar van de verkiezingen in Limburg aan de kant geschoven, meneer Beke? Wel, maar ook hier voor de verkiezingen heeft de N-VA gezegd, wij worden systematisch uitgesloten. Men gaat overal coalities maken waar wij niet in zitten. Nu komt men zeggen, ja, we zitten in 11 besturen waar dat wij mee besturen, dus daar blijkt dat dat niet waar is. In Antwerpen heeft Bart de Wever een coalitie gesloten waarin hij de tweede grootste partij niet heeft opgenomen, de SPA, dat was zijn uitdrukkelijke wens. Wel, wij zijn de grootste partij geworden in Limburg en we hebben daar het initiatief genomen. Ja, maar er was natuurlijk ook dat bewuste moment in de verkiezingsuitzendingen van TV Limburg uit Sint-Truiden. Debat over Sint-Truiden, waar Ludwig van den Hoven begon te zwaaien met het voorakkoord. Dat als de burgemeester dat weet, dat hij dat voorakkoord dan eens laat zien. Wat mij betreft is er geen voorakkoord. Geen probleem, ik haal het uit en ik zal letterlijk voorlezen wat erin staat. Ja. Maar geen probleem. Is dat een getekende overeenkomst? Met het oog op de continuïteit blijft veel leren burgemeester tijdens de legislatuur 2018-2024. Tijdens de legislatuur, dus alles staat erin. Een overeenkomst voor 2 legislaturen al dus van den Hoven. Ze gaan natuurlijk ontkennen dat ze zelfs ineens een akkoord voor 12 jaar gemaakt hebben en dat er zelfs in staat omwille van een continuïteit dat mevrouw Heren 12 jaar lang burgemeester blijft. Dat is natuurlijk niet alleen de kiezer nu bedriegen, maar ook binnen 6 jaar. Lijsttrekkers Veerle Heren en Pascal Monet ontkennen in alle toonaarden het bestaan van een ondertekend voorakkoord. Als de burgemeester dat voor mij geschreven heeft, dan is dat super, maar wij hebben geen voorakkoord. Ik heb geen voorakkoord getekend. Dus u niet, maar iemand anders van uw partij misschien wel. Nee, ik spreek in mijn naam. Vandaag zit ik hier in mijn naam. Volgens een andere bron zou het akkoord in Sint-Truiden door 4 open VLD'ers en 3 CD&V'ers ondertekend zijn. CD&V-kopman Jo van Deurzen zou wel geweigerd hebben om zijn handtekening te zetten, aldus dezelfde bron die tegenover ons formeel is. Ja, heren, we kunnen ons toch vragen stellen bij het democratische gehalte van zo'n voorakkoord, Steven van de Put? Wel, je moet niet voorakkoorden de facto uitsluiten. Het gaat erover, als je zegt, we gaan met elkaar op voorhand spreken
om te bekijken hoe we onze gemeente willen besturen, dan kan dat natuurlijk. Als het is wat in Limburg hoofdzakelijk gebeurd is, van kijk, hoe kunnen we zeker bewaren wat we hebben, hoe kunnen we de postjes bewaren die we hebben en zo de grote winnaar van de verkiezing eigenlijk aan de kant zetten, wel, dan is er natuurlijk iets fout met een voorakkoord. Maar u hebt zelf ook toegegeven, u hebt ook voorakkoorden gesloten in Limburg. Wel, wij hebben ook op verschillende plaatsen op voorhand met andere partijen afgetoetst waar dat mogelijkheden zaten, waar programma's overeenkwamen en dergelijke meer, om te zien als de kiezer dat toe zou staan, want dat is natuurlijk altijd de grote voorwaarde, als de kiezer het toestond, om effectief ook een meerderheid te vormen. Ja, hoe staat u daar tegenover, meneer Beke? Er is heel veel over te doen geweest vlak voor de verkiezingen over die voorakkoorden. Hè? Hoe democratisch is dat eigenlijk? Wel, maar zoals Steven zegt, er is niks abnormaals mee dat voor de verkiezingen partijen met elkaar praten en kijken wat dat er kan. Maar de kiezer ziet het zo niet natuurlijk. Maar op de dag van de verkiezingen is het wel de kiezer die bepaalt wat kan. En dan worden er meerderheden gevormd. Er zijn meerderheden gevormd hier in Limburg, in Bilze, in Alke, in Zutendaal, waar dat wij de grootste partij zijn, de meeste stemmen leveren, maar waar dat wij toch niet in het bestuur zijn opgenomen. Ja, we vinden dat jammer, maar dat is de democratie. Ja, maar... Ja, dat is natuurlijk wel, die specifieke plaatsen die daar aangehaald worden, zijn ook plaatsen waar verandering nodig was, waar de keuze voor de kracht van verandering, wat onze slogan was, 100% genomen is. Ik stel vast bijvoorbeeld in mijn eigen gemeente, Hasselt, dat wij als groot overwinnaar niet aan tafel zijn kunnen komen. Ook bijvoorbeeld in Genk, waar wij 6 jaar mee bestuurd hebben met de CD&V, dat men kiest op het laatste moment om te zeggen van nee, we gaan de SPA meepakken. Ja, dat doet natuurlijk meer vermoeden. Als je dan de week daarna hoort wat op provinciaal niveau gebeurt, dan zeg je toch van kijk, men verdedigt hier iets wat eigenlijk niet te verdedigen is. Waren de verkiezingen voor u persoonlijk geen ontgoocheling? Hè? Want ja, u had zwaar ingezet op Hasselt. U wou dat bestuur van SPA en CD&V aan de kant schuiven, die macht doorbreken. Dat is niet gelukt. Wel, het is niet gelukt. Ik zal niet zeggen dat het niet gelukt is. Meer dan 1 op 4 Hasselaren heeft voor ons gestemd. Ik heb persoonlijk een zeer goed resultaat gehaald, dus ik ben daar heel blij mee. Ook onze mensen hebben allemaal heel goed gescoord individueel. Wij komen van 1 verkozene naar 11 verkozenen in de Hasselse gemeenteraad. Ja, wij hadden graag meebestuurd. Ja, ik had graag met de CD&V aan tafel gezeten en eventueel ook met VLD om een coalitie proberen te vormen, maar men heeft anders gekozen. Het is ook gebleken dat meneer Belletti op voorhand gezegd heeft van ik wil burgemeester worden. Op het ogenblik dat hij burgemeester kon worden, zei van nee, het interesseert me eigenlijk niet. Ik blijf liever bij wat ik had. Ik verdedig liever hetgeen wat ik zo lang heb aangevallen in de campagne. Ja. En ik ga verder waarmee bezig zijn. Hoe hebt u naar het schouwspel in Hasselt gekeken, Wouter Beke? Nog eens, de kiezer die schudt de kaart en dan moet er een meerderheid gevormd worden. En er zijn in Vlaanderen meer coalities gevormd waarbij dat de CD&V als grootste partij aan de kant is gezet geworden. Denk aan Kortrijk, denk aan Bilzen, denk aan Zutendaal, denk aan Alken, maar ik kan zo nog een hele reeks van gemeenten opnoemen. En waar dat wij uiteindelijk toch niet in een coalitie zijn gekomen. Ik betreur dat voor die individuele gemeenten afzonderlijk, maar het is wel het spel waarin dat we spelen vandaag. Voor u was het een persoonlijke erezaak om burgemeester te worden van Leopoldsburg. En dat is u ook gelukt? Ja, inderdaad. En voor de verkiezing heeft men ook gezegd, je neemt een geweldig risico door dat te doen, want als het mislukt, dan is het gedaan met u. Maar ik heb in mijn leven nog zelden risico's uit de weg gegaan. Ik heb dat niet uit de weg gegaan in 2010, toen ik partijvoorzitter moest worden. Toen heeft men mij ook gezegd, dit is een zelfmoordopdracht. Toen ik in 2011 verder ging onderhandelen, toen de N-VA aan de kant is gestaan, heeft men ook gezegd, dit wordt een zelfmoordopdracht. En nu zijn we dat opnieuw. Maar iedere keer ben ik er toch in geslaagd. Ja, en af en toe moet de politiek ook eens de nek durven uitsteken natuurlijk. Hè. Is het niet alle hens aan dek in deze provincie met wat er gebeurd is na Fort? Plotseling na 14 oktober is door wat er bij Fort gebeurd is, zijn er natuurlijk andere tijden. Hè? Mm-hmm. Ik denk dat Limburg voor een heel zware opdracht staat. Het is ook zo dat wij door de traditionele partijen uit het provinciebestuur gehouden zijn. Maar aan de andere kant hebben we ook gezegd, vanaf dag 1 toen we gevraagd zijn van wens je mee te werken aan een groot plan om Limburg er terug bovenop te helpen, dat we volmondig ja gezegd hebben. Dat we vandaag ook deelnemen aan de taskforce. Dat we 2 ministers hebben, plus een van onze boekbeelden, Frida Brepoels, die ook in die taskforce zal plaatsnemen en gaan werken om Limburg een toekomst te geven die we nodig hebben. Ja, de CD&V heeft natuurlijk wel het heft in handen genomen. Hè? Met Chris Peters, met Wim Dries in Genk. Dat is een lijn die we toch duidelijk zien. Ja, en met Steven Akker, die ook het federale luik daarvan ten volle zal bewaken en daar de aansturing aan geven. En ik denk dat dat ook normaal is. Dit is een economische situatie die geen partijpolitiek verdient of partijpolitiek verdraagt. Hè. Dit is iets waar dat iedereen zijn beste krachten en zijn schouders moet ondersteken. Maar het is inderdaad zo dat Chris Peters daar de lead in genomen heeft. Dat zijn bekommernis voor Limburg. Het is ook belangrijk omdat we in Vlaanderen met die Vlaamse regering bezig zijn aan het nieuw industrieel beleid. En eigenlijk crisissen zijn kansen en we hier ook een kans hebben op termijn om dat nieuw industrieel beleid dat er wel degelijk is en waar nog
wel degelijk een plaats voor moet zijn en een toekomst voor kan zijn om dat mee vorm te geven. Als CD&V-voorzitter, machtig man in de Belgische politiek, gaat u zich schrap zetten als er gaat gepraat worden over centen voor Limburg, als Limburger ook? Wel, natuurlijk, we moeten daar alles aan doen. En dat is ook iets waar iedereen zijn beste krachten voor geeft. En dat is op dat provinciale niveau, op dat Vlaamse niveau, dat federale niveau en dat Europese niveau. Ook Europees proberen wij daar druk in te zetten. In moeilijke omstandigheden, zoals u weet. Hè, want alle Europese landen zeggen ja, liever minder geld naar Europa dan meer geld. Terwijl dat we op dit ogenblik eigenlijk een stukje meer geld nodig hebben om die nieuwe economische ontwikkeling, die industriële ontwikkeling, die niet alleen Limburg, maar eigenlijk heel Europa opnieuw op de kaart moet zetten in zijn strijd tegenover China, tegenover die BRICS-landen, tegenover de Verenigde Staten. Wel, dat moet er gebeuren. En daarvoor hebben we een sterker Europa nodig, want alleen een sterker Europa zal ervoor kunnen zorgen dat we ook naar een sterker Limburg kunnen gaan. Dat zal ook, slotwoord van Steven van de Put, met de constructieve bijdrage zijn in de oppositie van de N-VA. Wel, in de oppositie op Limburgs niveau. Natuurlijk is het wel zo dat we op Vlaams niveau meer regeren. Dat wij ook volmondig zeggen van kijk, dit is nu iets wat specifiek door de Vlaamse regering getrokken moet worden. Ook onze ministers Bourgeois en Muiters hebben zich volmondig achtergezet. En ook op provinciaal niveau en met Frida Brepels ook nog op het Europese niveau zullen we ons best doen om Limburg dat te geven wat nodig is om onze mensen een stuk perspectief voor de toekomst te geven. En heren, heel de politiek kijkt naar, of heel Limburg kijkt naar de politiek. Dus dat zullen we zeker warm houden, ook in 2013.